Oh, toen wilde 12 nou. Oh nee. Oh nee. Dit is monument. Nee joh, zelfs die dingen aan, die kostuum van Zus het. Dit zijn de foto's voor de papegaaien doet zeker. Wacht, heb ze nu alles bijeen? Ik denk het wel. Laat even zien. Wacht. Kom even naar de toe. Heb ze een kleine selectie gemaakt, hè? Ja, dus is weer verder ligt. Wat we zelf laten zien. Kijk, hier liggen allemaal op de grond liggen allemaal dozen. Hele tafel ligt vol en we hebben een kleine selectie erop. Een paar euro te houden. Nou, laat even zien. Dit is geworden. Dat zijn de foto's die erin komen. Ja. Oké. Deze. Oh, leuk, op vakantie. Deze is leuk. Wie is er net die Riebe? Wie Deze is is met een mooi chic petje en Oh, ja. Die Oh. Thijs is ook weer heel vrolijk, kijk. Leuk. Dat is Bart. Nee, dat ben ik dan weer. Kijk, deze is ook leuk om te laten zien. Zou je zeggen, dit is met de carnaval? Nee, dit is McDonald's. Kijk. Nee, dit is ook, kijk op de chique jong. Echt leuk. Dat is Kijk, wacht even, zoek het verschil. Kijk, dit ben ik met Thijs. Tadaa! Ik vind het wel echt te gek dat allemaal foto's van mij in de papegaai komen. Ja, maar ja, dit is ook wel een mooi moment. Toen Net al. Ja, volgende. Zongen al. Zongen, oh, hallo. Zit gewoon niet in de zijkant, dat kijk ze helemaal niet goed. Die heeft er ook zoveel En doe best niet Gries. Nee, gelukkig is Bart niet gericht. Aan de zijkant, oh. Is er Ja, grees dus, is er grees of is er kaal? kijk, en dan, wat Is de er bedoeling is liggen om of zo? zo'n middenpagina te maken, zo wie hier ligt. Ja, wacht, kijk, dan doen we dus zo en dan doen we zo. Oh, wat? Zo, en dan doen we dan de papegaai toe. En als we hem open maken, klap alles in één keer eruit. Dat is een beetje het idee. Wil ik nog even met één leuke foto afsluiten? Misschien is ene wat daar links... Hier zo, ja. Ja, zo gaat het. Kijk, Ja, dat is hem. Kijk, Niklaas. dat is een leuke. Hartstikke idee. Dus de zus het. Drukke voorbereidingen voor de papegaai. En wanneer komt de papegaai uit? Weet ze dat? Oh, wie- Kijk, links. Geen februari. 16 februari komt er uit. Hoeveel kost dat, Bart? Dat 3 is euro. Nee, is Nee, gratis. niet. Hij is gratis. Hij Maar bij Bart kost het dus... Bij Bart kost het 3 euro. Hij is dit jaar gratis. Hij is dit jaar gratis. Bij Bart kost het 3 euro, maar dan kreeg ze wel alle foto's erbij. Plus textuele uitleg van hemzelf. Maar goed, dat is even ter zijn er titel. Maar goed, ja, dit was weer de vlog voor vandaag. Morgen komt er ook een vlog. Ja, we zijn met Gees. Ik ga morgen niet met, dus morgen komt er geen vlog. Dus we zijn dus weer bij de volgende vlog. Nou, de groetjes. Even hoi zeggen met z'n allen. Hey, het is hier gezellig. Dag.